Struiken je wat aan, de ranjas moest mij. Ja, en hij had door een koud waartype ik nog eens een keer. En dat koude waar, te koude waar, houden we voorlopig. En dat waren maar die buien, krijgt de Sjoerd soms met hagel, houden we voorlopig ik. Nou ja, we hebben uit en toch ik wel droege perioden. Joen en vannacht. Joen, en misschien eerst nog een bui of een buiken, dan een lange tijd droeg en letter vannacht nog een top buien, maar kon ze op tonger. De temperaturen 305 graden, het maar zo'n 3 of 4 graden op het Vesterloon, 5 graden op de Eiloon. En de wind uit het zuiden en zuidwesten waait matig en vrij krachtig. Morgen dag. Een aantal buien, maar kon ze op tonger, misschien zelfs wel hagel. Maar we gaan uit en terug ik nog wel wat zinnen, vooral ik letter in de midden. En dan wordt het ik meer en meer droeg. En de temperaturen die zullen morgen liggen om het bij de 11 of 12 graden heen. Dus op een ei te koud. En de wind matig en krachtig uit het westen en zuidwesten waait. Dan terug naar de joentijd en de nacht. Nou, ik denk wel aardig droeg, maar letter ik al weer eens even een bui. En dan terug naar het fruitsjoch. Manje, een buiig waartype, nog wel wat zinnen. 12 tot 13 graden als temperatuur. Tiesje, betiden Rijn, flink wat Rijnik, wie het waar, 12 graden. Maasje, zo'n 13 graden en nog altijd een aantal buien, maar ik weer eens even de zinnen erbij. En de wind komt meestal uit het zuiden en het zuidwesten waai en die zal matig en vrij krachtig wezen. Nou ja, ik ga hier in Vriend zitten, ik kan weer een buiken van de midden. En we maken manje, maar weer even in het waarsje.